Een dorpskarakter is geen hoogbouw. Nou, dat is een definitie. Daar kun je het mee eens zijn of mee oneens. Maar dat was in ieder geval heel duidelijk. Vervolgens zei hij daarna, ik ben niet tegen hoogbouw, maar niet op elke plek. Nou, ben ik volledig met hem eens. Maar we gaan hier een wijk bouwen die bijna net zo groot is als het dorp Rijnsburg. Ik nodig me graag uit om een keer door Rijnsburg heen te fietsen. Een prachtig mooi dorp. Als je daar alleen maar woningen neerzet, grondgebonden en maximaal 4 hoog, dan weet ik zeker dat u aan het einde van de route zegt, het is wel een saaie wijk geworden. Dat willen we niet. Nou, we wilden eigenlijk dat het nieuwe vliegveld Valkenburg, want daar komen huizen, daar komen gebouwen. Daarin stond een plan voor een maximale bouwhoogte van 10 woonlagen. Ja, dan ga je richting een torenflat. Daarmee heeft de wethouder later gezegd, we gaan niet verder dan 8. Ja, dat vinden we ook nog te hoog. Want als je een dorpskarakter wil, ja, dan kun je niet een woonwijk gaan maken met een à la torenflats erin. Dus we hebben gezegd, van maak nou woonlagen van maximaal 4. En dan blijft dat dorpse karakter wat beter behouden. Voor onze eigen Katwijker blijft er heel weinig over. Dus ga niet zeggen dat wij voor de woningnood aan het bouwen zijn in Katwijk, want dat is echt niet het geval. Had u daar dan niet een amendement voor moeten indienen? Woningbouw in Valkenburg alleen voor Katwijk? Ja, dat is heel moeilijk, want dat kan niet. Je hebt een open woningmarkt, hè, net als met het woningnet wat er nu is. Dan kan iedereen zich erop inschrijven. Dus zelfs van de huurwoningen die we gaan krijgen, komt er ook heel veel uit de omgeving. En je kan natuurlijk moeilijk zeggen dat er een woningbouw alleen maar mag plaatsvinden en koopwoningen alleen maar mogen worden verkocht aan Katwijkers. Dat is een beetje het probleem. Ik ben het alleen niet met het voorstel eens en ik ontraad het ook. Ik ben blij dat de meerderheid van de gemeenteraad dat ook doet. Maar het laat volgens mij zien dat de gemeenteraad de baas is. En dat laat ook maar weer eens zien dat de heer Haasnoot van Kies Katwijk meerdere keren onjuistheden meldt. Hij begon ongeveer met het vertellen dat wij hier een doorgeefluik zijn van de grondeigenaar. Dat is gewoon niet waar. Dit plan wordt door het college van burgemeester en wethouders van de gemeente Katwijk aan u als gemeenteraad voorgelegd. Het college staat daarachter. En als u vindt dat er dingen zijn die anders moeten, dan heeft u het recht om daar wijzigingsvoorstellen op aan te bieden. En ik moet constateren dat de heer Haasnoot grote woorden gebruikt, continu praatjes de wereld inbrengt en 0,0 doet om plannen te veranderen. Ik word hier neergezet als iemand die leugens verkoopt. En die nooit met andere plannen komt. Nou, er ligt een amendement voor waar ik achter sta, waarin ik heb meegedacht. En dat amendement, dat gaat erom om het dorpse karakter hoog te houden. En daar strijden we over. Dus dat doe ik gewoon. En andere kwalificaties die u gebruikt, alsof u hier zelf dat stedenbouwkundig plan bedacht zou hebben met die organisatie. Dat is niet zo. Dat staat ook in al die geheime contracten waar ik niet uit kan citeren. Het plan is gewoon gemaakt in opdracht van het RVB en wij hebben slechts een toetsende rol. Het is gewoon een feit dat er een heleboel dingen geheim zijn. Daar kan ik niks aan doen. Ja, maar het probleem zit erin dat u suggesties haalt uit die geheime documenten. En dat kan de buitenwereld niet verifiëren. De raad weet dat het anders is en de buitenwereld kan niet die geheime documenten inzien. Dus daar zit het probleem in. Dus ik wil inderdaad verzoeken om u gewoon tot... Ja, maar nu gaat u mij in de schoenen schuiven dat ik sprookjes vertel. En dat is totaal onjuist en daar maak ik echt bezwaar tegen. Ik vind het heel vervelend als er dingen worden gezegd die niet kloppen en de suggestie wordt gewekt dat Katwijk dingen doet die we niet moeten doen. Ja, daar kan ik niet zo goed tegen, dus dan wil ik ook goed duidelijk maken aan iedereen die meekijkt dat er onjuistheden worden gemeld. Nou, daarom kwam ik misschien wat geïrriteerd over, dus ik zal het volgende keer proberen om nog rustiger te zeggen. Ja, het werd op een gegeven moment wel geïrriteerd. Dus snapt u meneer Haasnoot wel? Nee, ik snap zijn punt en dat mag hij ook prima maken. En hij heeft het volste recht om te zeggen, ik wil een wijk hebben waar alleen maar grondgebonden woningen staan. Ja, ik denk dat dat heel saai is en ik denk dat er ook heel veel behoefte is aan mensen die in een appartement willen wonen en mensen die in een betaalbare woning willen wonen. Grote meerderheid van de gemeenteraad zegt, goed plan, ga door, snel bouwen, betaalbaar bouwen. En dat gaan we doen op Valkenburg. De gemeente is in charge? Absoluut.